dat je besluit hieromtrent al helemaal vaststaan. En toen viel ik helemaal stil, het is een erg bittere pil. Je snapt toch wel dat dit niet echt is wat ik wil. Waarom ga je daar eens naartoe? Geef die genomen toch eraan, kunnen we verder gaan. In mijn ogen staat een traan, blijf voor altijd bij me staan. Want hier is toch de allerleukste baan. Ik weet het nog goed, ging naar je toe met een notitie. Maar sinds toen word ik echt bang als ik je pen zie. Daarmee haal je soms wel uit en daarom voel ik me weer een ei. Nee, van die strepen word ik helemaal niet blij. Anoukie, waarom ga je naar Isa toe? Geef die genomen toch eraan, kunnen we verder gaan. In mijn ogen staat een traan, blijf voor altijd bij me staan. Want hier is toch de allerliefste baan. Oh Anouk, waarom ga je ons verlaten? Ik dacht dat we het zo goed hadden samen. Ik schreef een besluit en jij haalt er de foto uit. Wie gaat dan nu precies vertellen wie ze het wil hebben? En wie gaat nu de avond in het parochiehuis van Ukkelendubbelen de omwonenden wat op de mouw spelden, zodat ze zelf ook nog geloven? Nou, ik weet niet wie dat nou verder moet gaan, dat jij ons zo hier in de klauw laat staan. Anoukie, waarom ga je naar Isa toe? Geef die genomen toch eraan,
stiel zijn shit. Voracious